niet veel later komt er een scheiding. Een cool down. En je komt tot de volgende conclusie. Met mij komt alles goed. Ik heb werk. Onderdak. Vrienden. Wat wil een mens nog meer? Maar daar is ramp nummer 2. Want zoals je weet komt de ramp nooit alleen. Eén of meer van die zekerheden van je, ze vallen weg. Je komt op straat te staan met jullie kids en zijn hond. Oké, die laatste kan ik uitleggen, echt. Hij wou een hond hebben en toen ging ik ervoor zorgen. Oké, misschien kan ik het niet goed uitleggen, maar zo is het wel gegaan. Maar je bent een sterke vrouw en ook hier kom je overheen. Maar het leven lijkt je wel te haten. Maar daar is ramp nummer 3. Hij krijgt een beter leven dan jou. Met zijn nieuwe vrouw en kind. En dit allemaal van jouw alimentatiecentjes. Oh! En het maakt me niet uit wie je bent, of wat je bent, of hoeveel je denkt te hebben. Je stoppen, slaan door. Jij, het slachtoffer, kom nu weer in de shit te zitten. En je kijkt omhoog, niet zeker weten naar wie. En je schreeuwt en je jankt totdat je een rivier vol tranen gejankt hebt. Dat is niet overdreven, hè, mensen. Zijn er vele vrouwen verzopen op deze manier? I know there are no guarantees. In love, you take your chances. But somehow it seems unfair to me. Look at the circumstances. Through sickness and health, till death do us part. Those were the words that we said from our hearts. So now that you say that you're leaving me, I don't get that part. I was your lover and your secretary, working every day of the week. Was that the job when no one else was there? Helping you get on your feet. 11 years I sacrificed. And you can leave me at the drop of a dime. I swallowed my fears. I stood by your side. I should have left you as a thousand times. Niet veel later begint het rouwen. Voor de buitenwereld lijk je hersteld, maar van binnen rouw je. Je huilt om alles wat je is aangedaan. 5 weken later zit je met je pyjama op de bank, afstandsbediening in je hand, volgesloten de t-shirt om je heen om 4:30 ochtends, ja, tekenfilms te kijken. En bij een aflevering van Kimber kom je eindelijk. Verspied aan een nummer. Want dames, wanneer het leven ons niks anders dan zorgen brengt en je door de bomen het bos niet meer ziet, is er nog maar 1 ding dat je kunt doen. Je belt je beste vriendin. En wanneer zij opneemt en vraagt, meisje, gaat het? Stilte. 1 snik. En dan vertel je alles. Alles over hem en zijn minder maatpenis. Over zijn moeder. Ja, ook over haar. Je houdt met niemand meer rekening. Pas wanneer de tranen zijn gedroogd. Je eigen familiegeheim op tafel hebt gelegd. Ja, dan. We zijn niet alleen geboren met een 6e zintuig. Maar ook met een geweten, dames. Spijt.
Tenminste, niet als je hersens tegen je gevoel in op elkaar inbotsen in volle toeren draaien. Want dan kom je tot een nieuwe conclusie. Het is niet ik die spijt moet hebben, maar het is hij die spijt gaat krijgen. Hij moet boeten voor wat hij heeft gedaan, lichamelijk en geestelijk. Hij moet kapot. Dus bespreek je onder het genot van een glas wijn met je beste vriendin hoe je wraak gaat nemen op die klootzak. En je weet wat ze zeggen. Twee bedenken betere redenen voor wraak dan één. Dat is mijn inleiding van mijn boek en die heb ik geschreven in spoken word. Ik heb er een theatervoorstelling van gemaakt en dus mijn boek. Dit was een kleine teaser. Ik ga verder de stage overlaten aan alle mooie artiesten die we vandaag hebben. En de wonderful Josh. om te beginnen wil ik een mooie dame voorstellen, Sensi Maurik. Kom er maar bij.